De politie is er nu officieel toe overgegaan om personen, bedrijven en organisaties die de COVID-protocollen niet naleven te beboeten. Het beboeten van personen en bedrijven die de COVID-wet overtreden zal helpen een stukje handhaving en gedragsverandering teweeg te brengen, zegt minister Amar Amadine van Volksgezondheid. Dit zal helpen om een stukje handhaving en een stukje gedragsverandering ook teweeg te brengen. Dan alleen maar steeds aanmanend en sanctionerend waarschuwend op te treden. De minister zegt dat het COVID-19 managementteam content is met de resultaten van de verscherpte maatregelen. Hij geeft aan dat zelf het reproductiegetal aan het dalen is. Hetgeen betekent dat onze maatregelen, zoals aangekondigd bij de laatste persconferentie, op deze wijze zullen worden voortgezet. Dit zal gelden tot zaterdag 2 januari 2021. In de tussentijd blijven wij natuurlijk de situatie op de voet volgen. Minister Amar Ramadine van Volksgezondheid afgelopen maandag in de congreszaal tijdens de COVID-19 persconferentie.